we beginnen even bij het kerkje. Heel leuk. Allemaal huisjes. Zo, en we zijn weer in Den Helder beland. Ja, en ik zie iets moois, deze jurk. Oh, hij is heel gaaf. Ha, ik zie wat. Ja, en dat is deze mooie jurk. Ik vind hem heel gaaf. Deze is heel mooi, heel gaaf. Ik ga eens even kijken op jurken. Dat vind ik leuk. Waarom weet ik niet, maar ik ga even kijken. Ja, dat is mooi. Dus ja, ik ga even kijken. Vind ik leuk. Vind ik grappig. Ja. Ach ja, we gaan gewoon even zoeken, snuipen en kijken. Ja. Ja, dus, en toen was het alweer vandaag zondag 12 september 2021. Het is nu net 3 uur. En Ro komt zo meteen mijn kant weer lekker op. Haalt hij mij weer lekker op. En dan zien jullie straks weer de hondjes. Jee. En ik ook weer hoor, dus... En dan alleen maar weer lekker blij mee. Ro die vroeg of ik wat lekkers kon halen voor in de auto. Heb ik gedaan. En dan, ja, is het even wachten op Ro. Als hij weer lekker bij me is. Gezellig, heerlijk. Ik vind het helemaal top. Ja, zoals je ziet zat ik weer lekker in de auto. Ro is even hier, precies aan de overkant, naar de Spar toe. Eventjes, we zijn dus nu in het Zand. Een klein dorpje. Langs de N9. Helemaal geweldig, helemaal top. En er zat een haar bij mijn tand. Nee, dat is niet fijn. Maar oké, dus nee. Eventjes, we hebben net getankt. We hadden nog maar één streepje. Eén. Is niet handig, niet. Nee. Dus Ro die heeft even getankt, betaald. Dus, nou ja. En morgen dus naar de anesthesie. En dan tussen morgen en 4 weken. Dus dat is wat spannend. Ja. Dan kennen ze mij nog niet. Want ik bel elke week gewoon even naartoe. Dus ik ben er een beetje klaar mee. Want het begint gewoon weer pijn te doen. En dus we gaan het meemaken. We gaan het zien. Ja. Dus ik zal jullie een stukje zometeen van de omgeving laten zien. Is leuk hier. Is mooi. Hele mooi. Ja. Dus dat. En dan zometeen is het weer over het bruggetje. Weer richting huis, zeg maar. En ik wil ook nog even langs de grote M. Hebben ze zo'n lekker broodje. De McChicken. Vind ik persoonlijk lekker. Dus misschien kan ik Ro ook overhalen op en op de McChicken. Maar dan zonder groente. Dus zonder sla. Dus we gaan het meemaken. Ja. Nou, we beginnen even bij het kerkje. Ja, allemaal huisjes. Ga ik weer even terug naar het kerkje. Pastoor Velsenboerstraat. Ja, Velsenboerstraat. We hebben daar een kapper zitten. En dan hebben we hier dus inderdaad een Spar zitten. Plus Spar. Ja hoor, een Sparretje. Dus daar kijk ik hier dus nu lekker tegenaan. Helemaal top. Over het water heen, schat. Rechtdoor. Daar komen we vandaan. Wat is... Dat is Chinees. De Mandarijn. De Mandarijn. Ja. Oké. Okay. Auto...
Garagebedrijf Glas. Huh, zo, ik wou wat anders zeggen. Dat is allemaal glasbedrijf garage, ja. En dan zometeen weer achter die sleurrot aan, zeg maar. Kijk ook. Jee! En daar, jee, moeten we zometeen die kant op. Yay. Nou, dat was een kort bezoekje, het zand. Dankjewel, het zand. Lekker voor goedkoop tanken. Fijne spaar. Ook dat, hè? Ja, spaar. Ja, ja, ik zei een andere winkel, maar... Ja. De Plus of zo, dacht ik, even. Ja, ja, de Plus Spark vind ik prima. Spark, ja. Jumbo, Alfred. Broek. Ja, Lidl, Aldi. Ja, maar wat had je vroeger allemaal? Hele goedemorgen allemaal, welkom bij deze gloednieuwe vlog. Wij zijn Roderick en Karen, Karen en Roderick. Ja, het is vandaag maandag 13 september 2021 en het is nu 9:50. Roderick die staat hier bij de auto om dingen even in te laden, want we zijn op zoek naar runners. Ja, runners. Dus ja, en ik ben vanochtend al bij de ziekenhuis geweest, maar daar later zometeen meer over. Ja, dit is wel een hele rare vlog eigenlijk, moet ik al nu al zeggen. Het is inmiddels ongeveer 9:30 in de avond. Want wij hebben dus de runners gevonden, want zo heten ze. Kijk, mijn gordijnen hangen achter. Nu ook helemaal. En voor ook, kijk, hier helemaal voor. Helemaal top. Dus ja, daar ben ik heel blij mee. Maar dat we thuis kwamen rond een uur of 12:30 of zo. Toen is Ro met de hondjes even wezen lopen. En ik ben eigenlijk op de bank geploft. Ik ben zo in slaap gevallen. En ik heb Ro rond een uurtje of 4 weer wakker gebeld. En nou, toen heeft Ro nog even wat boodschapjes voor mij gedaan. Bij de lokale supermarkt hier om de hoek, om het zo maar te zeggen. Nou ja, en hebben we even samen gegeten. En heeft er ook nog de hondjes weer gedaan. Rond een uur of 7. En ja. Ik ga even vertellen hoe het was vandaag in het ziekenhuis. Want daar moesten we dus naartoe. En daar zou ik ook even op ingaan eerder op de dag. Maar hè, we waren gewoon zo moe dat er eigenlijk er niet is van gekomen. Dus dan doe ik het nu maar even, vanzelf. Maar de screening voor de opname ging goed. Ik hoefde gelukkig niet bloed te prikken. Daar ben ik heel blij mee. Yes! Dus maar alles was helemaal perfect, goed in orde. En nou ja, dat we dus het ziekenhuis uit waren. We waren net onderweg weer in de auto richting het dorp. Ja, en de andere plaats hier in de buurt. Om daar dus eigenlijk... runners op te halen. Ik denk, nou weet je wat, dan ga ik gewoon de opnamebureau bellen. Nou, kreeg ik een hele aardige mevrouw aan de lijn. Nou, even mijn naam gezegd, mijn geboortedatum en mijn BSN. Je weet wel hoe het gaat. Als je ook zelf naar het ziekenhuis moet voor een operatie of wat dan ook, dan willen ze altijd alles graag weten. Nou, dat heb ik allemaal gezegd. Nou, ze ging even kijken of mijn screening goed was gekeurd. Nou, ze gaat kijken. Nou, want het heeft 3 minuten ongeveer zo geduurd. Nou, prima. Zo gezegd, zo gedaan. En kreeg ik haar weer aan het telefoon. Zegt ze, ja, sorry voor het lange wachten, maar alles is goedgekeurd. Maar ik heb ook gelijk een operatiedatum voor je. Operatiedatum? Nu al? Ja, nu al. Oké, prima. Best. Dus ik kreeg ook gelijk te horen, het is op een maandag. De tijd weet ik nog niet. Ik moet de vrijdag ervoor nog bellen voor de tijd. Hoe laat? Ik hoop eigenlijk lekker 's ochtends vroeg. Hoop ik. Maar het wordt namelijk maandag 27 september. Word ik geopereerd aan mijn zenuwen die ik dus knel zit.
Want ik ga dan wel nu af en toe weg met Ro, even met de auto, even naar de Jumbo. Maar dan ben ik gewoon thuis, dan ben ik moe en dan wil ik gewoon slapen. Dus ja, zoveel film ik momenteel niet. Maar wat ik film is het gewoon momenteel thuis. Want ik lig eigenlijk alleen maar, want ik ben gewoon moe. Mijn energieniveau is heel erg laag. Nou, dat heb ik ook vandaag tegen de arts gezegd. Maar dat is dus logisch als je zenuwen knel zit. Ja, het heeft dus daar ook een heel groot effect op. Dus ja, helaas pindakaas. Ja, dus ja, ik lig gewoon heel veel op de bank te slapen. En nu heb ik dan even de tv aan. Maar dan heb ik ook zoiets van, ik wil slapen. Mijn ogen die staan ook op 10:30, zal mijn moeder zeggen. Dus ja. Maar ja, het is weer spannend afwachten. Ik heb mijn moeder ingelicht. Ik heb mijn vader ingelicht. Ik heb mijn begeleiders ingelicht. Ik heb een vriendin van me ingelicht. Ik heb mijn oude buurman nog ingelicht. Ik heb mijn buurvrouwtje ingelicht. Dus ja, ik heb een hoop mensen die om mij heen staan. Heb ik netjes ingelicht. En hopelijk, mensen, na 27 september dat ik geen pijn meer heb. Echt. Want een zenuw die knel zit, gun ik mijn ergste vijand nog niet eens. Echt niet. Dus ja. Ik loop wel, maar met de honden lopen, dat is gewoon geen pretje. Dat heb ik ook al laatst aan Ro laten zien en aan mijn begeleiders. Het is gewoon geen pretje. En ik ben gewoon moe. Dan heb ik al zoiets van, als ik wel ga lopen en mijn begeleiders komen, dan heb ik zoiets van, ga lekker naar huis. Want dan komt er toch niks meer uit me. Dan kan je beter gewoon lekker weer weggaan. Dus. En ik ben gewoon momenteel gewoon ook chagrijnig. Ik ben moe door de pijn. Dus ja, dus dat eigenlijk even een snelle update vanaf aan mijn kant. Ja, auw, Spido, moest dat? Ja. Dus ja, dus wat ik al zei, dat was even een snelle kleine update. Ik ben alweer bijna 6 minuten aan het praten. Dus ik laat het ook even hier lekker bij. En misschien tot straks. En sowieso tot straks als ik mijn vlog lekker ga afsluiten. Maar hoe laat weet ik nog niet. Maar dan komen jullie vanzelf wel achter als ik mijn vlog lekker ga afsluiten vanavond. Dus tot straks. Ik ga deze vlog gezellig met jullie afsluiten. Dus vond je deze vlog nou leuk? Ik zou zeggen, abonneer even hier beneden. Doe het duimpje omhoog. Doe het belletje aan, want dan blijf je op de hoogte, want elke dag om 2 uur komt er een vlog online. En laat een leuke reactie achter. En dan zie ik jullie graag weer morgen bij een gloednieuwe vlog weer terug. Doedels!